Na een soort hele hobbyprojecten en net uitpakte dromen, zoeken wij nou om inspiratie bij een oor. Want de oor kan mogelijk dat, wat wij nog net kennen. Maar als die oor alleen is, hoe jouwt hij dan haar of zijn talent terug? Wij binnen Eva en Michael. En wij komen met camera en microfoon oer de drompel. Op ziek naar talenten die wij zelfs net ha. Wij binnen nieuwsgierig. En benijd binnen we ek. Je wordt wakker, pakt ontbijt, tanden poetsen, de standaard procedure en meteen achter de computer, eigenlijk. In ieder geval niet heel veel bijzonders. Mijn autisme zorgt er een beetje voor, als we gaan vanuit het sociale, is het een beetje dat ik gewoon vrij moeilijk naar iemand kan opstappen van, ik wil een praatje met je hebben of ik wil vrienden met je worden of iets in die trant. Je zit in ieder geval in een put. Of je zit tussen 4 muren met geen in- of uitgang. Zo zou ik het een beetje kunnen zien. Je kunt nergens naartoe. Je zit vast. Er zijn niets of niemand om contact mee te krijgen of iets mee te kunnen doen. Laten we eens kijken wat je het niet vanuit tafel hebt gebracht. Beter. Ik heb dus wel een lange broek. Op zich, zoals ik zei, in ieder geval, het kan handig zijn als je een korte broek mee had. Op zich was beter, maar lange broek werkt. En dan kan ik me altijd opstropen. Kan ook. Je wilt niet koud gaan beginnen. Nee, ik ben blessuregevoelig natuurlijk. Dan zou ik zeggen, laten we dat eerst even proberen. Even Oké. een paar rondjes. Een rondje rennen. Ja. Oké, goed. Nou, laten we beginnen. Ja, gaan we. Een beetje mooi rondje. Beetje mooi rondje. Oké, daar gaan we, Jasper. Ik heb dus echt een conditie van een... Nou ja, ik weet niet eens waar ik me moet vergelijken. Een slak. Oké. Ik heb het gevoel dat ik heel aan het sprinten ben. Oh, dit is op zich nog rustig. Zo. Ik voel weer helemaal die piepjes dus naar boven komen. Ja. Zo ongeveer je handen, schouderbreedte. Naar buiten. Nu weer omhoog. Eigen snelheid. Hoeft niet langzaam, Mag ik op mijn knieën? maar op je knieën. Zorg wel dat je een rechte rug houdt. Dus doe hem even zelf. Kan jij dat zien? Hey. Ja, kijk even mee. Yes, dat is mooi recht. 2, 3, 1, 2, 3. Omhoog was iets te snel, maar het is een begin. Altijd goed. Water, hè? In ieder geval niet in één keer heel veel gaan doen, want dan heb je een klotsende maag, wil je ook niet. Kom maar in. Duim gaat in het kleine gedeelte, de rest gaat in het grote gedeelte. Aantrekken, strak en eromheen. Aantrekken. Strak. En eromheen. Yes. Oh ja. En nu zijn ze vast. Niet iedereen weet ook meteen van hoe is de persoon achter de andere kant van de camera of de andere kant van het beeldscherm. Dus dan merk je het ook niet zo snel van hoe is de ander. Bijvoorbeeld is de ander misschien wel hetzelfde als jou of is hij toch anders. Dan gaat hij terug, Wacht. Ja. dan ga je naar een rechterhoek, Rechterhoek. ga je terug, zakje en daaronder. Dan zou ik ook zeggen van ik ga dreigen en dan kom ik hard met die. Ja. Dus daar kun je juist die kracht uithalen. Dit is meer gewoon een dreighand. Even kijken van waar zijn openingen, waar kan ik openingen maken. Ja. Dus Oké. dan begin je bijvoorbeeld eerst met een hoek, dan met een rechter, en dan weer een opstoot. Bijvoorbeeld.
Oh ja, ik vergeet verdedigen. Of dekking. Ja, Yes. iedereen kan me gewoon helemaal kapot maken. Eén is thuis, de andere is van huis. Het troost opzoeken is het weer in contact zijn. In ieder geval als je die contact hebt, dan is eigenlijk glijdt het meteen van je af. Je bent eigenlijk meteen weer in een andere wereld. En dan ben je ook weer een andere jij, om het zo te zeggen. En dan vraag ik nog één ding af van Jasper. Denk Yes. jij dat Michael hier goed in zou zijn? Nogmaals, dan komen we weer op hetzelfde uit. Ja. Dan moeten we eens kijken. Maar als je zo kijkt, wie denk je dat er beter in is? Michael of ik? Om heel eerlijk te zijn, Michael. Ja, toch wel, hè? Ja. Hij lijkt me wat sterker, wat breder, misschien iets meer uithoudingsvermogen. Ja, denk ik ook. Als ik in contact ben met een persoon, en ik heb ook gewoon goed contact met de persoon, dan is op zich de wereld niet eens zo heel slecht, om het zo te zeggen. Het is niet van dat ik zeg van, oh, ik wil helemaal niet buiten zijn. Ik wil niks van de buitenwereld afweten. There we go. Weet je dat we hem hebben? Ik denk dat die grotendeels wel een beetje neer is. Iets, maar dan pak ik gewoon een beetje erbij. Oh, god. Because it becomes serious. Oh. Oh, ik word ineens een beetje bang, Jasper. Als zich in ieder geval ligt eraan hoe je tegen mij gaat vechten. Als jij in ieder geval smeren gaat doen, ga ik ook smeren doen. Dat zeg ik in ieder geval. Er moet een begin zijn. Er moet iemand een hand, een vinger, desnoods een woord, in ieder geval maar zeggen. Dan beginnen we juist eerst. Dan kun je er ook omheen, hè? Oké. Dus in ieder geval, je hoeft niet alles uit te gaan. Kom op. Kom op. Ja. Lekker man. Heb je ook het gevoel dat je beter wordt in het leven door boksen? Hoe bedoel je? Qua gewoon of ik me beter voel? Of? Ja. Ja, in ieder geval je bent ook lekker bezig. In ieder geval dat maakt het al dat je juist gewoon even denkt van, nou, ik heb even wat gedaan. Even lekker bezig, even lekker wat gedaan. Even de energie eruit, stress eruit, weet ik veel. Ja. Als er een soort stress is, dan kun je Bijvoorbeeld kun je eruit slaan. Ja. Heb je het vaak? Nee. Ik heb niet echt het gevoel van dat ik echt veel stress heb of zo, nee. Ik snap het wel, als je het hebt, dat je dan zo... Dat je even denkt van, oh, ik wil het even uitmappen. Ja. Ja. Nou, ja. En is het boksen hetzelfde als gamen? Of geldt het ergens anders voor? Dat geldt denk ik net wat anders voor. Ik denk, het gamen is meer gewoon even als je denkt van, oh, ik wil even ergens anders zijn. Want heel veel mensen die zeggen van, nou ja, in ieder geval, ik voel me eenzaam als ze gewoon thuis zitten en zo. Mhm. Als ik juist in ieder geval, nou ja, ook als ik eenzaam ben, dan zou ik ook zeggen van, ik heb, nou ja, 4 muren om me heen met geen weg eruit. Mhm. Als ik juist nou een computer nou in ieder geval in de buurt heb waar Discord op staat, waar games op staan, al dat gedoe,
Nou, dan zie ik juist nog steeds, dan zie ik een gigantisch gat voor mij, waar ik uit kan komen. Waar je doorheen kan. Waar ik weer naar een andere wereld toe kan. This is the world. De ene is thuis en de andere is van hoes. Door was net kort beginnen. Inspireer je door Jasper, kunnen wij nou te gerren wat meer doen als jeder.